Hey doe, het is weer checktier. Mooi als de best. Zo, die had ik eerst net meer nodig, maar dit tijd waar. Ze is, kist ook een geheimje bewaren. Ik net, maar ik had een heel groot geheim en misschien vertel ik het aan. Maar we hebben zelfs eerst het nieuws van deze week. We hadden lied nou ergens in het veld en we hadden een hele puikenreportage op band die het een vierde reis maatje. Maar kunnen we net even een muziekje doen of zo? Want ja. Yes, I'm headed for the city to meet my destiny. Een kabouter die naar de sterrentak is. Dat doe ik wel eens, maar ik woon in een dorpje. Wat zou een leuke wezen? Woon je in zo'n grote stad of in zo'n liefst dorpje? Wij vregen het in Ljouwert en in Belsum. Het lijkt me leuker om in een stad te wonen dan in een dorp. Waarom? Nou, omdat het groter is en dat vind ik leuker. Het is groter, je hebt er meer te doen. In een dorp is er niet echt zo heel erg veel. Het lijkt me daar niet leuker dan in een dorp. Omdat je daar meer winkels hebt en zo. Ik vind het leuk om een drukke stad te hebben. Wij vinden het leuk om in een stad te wonen. Het lijkt me leuker om in een dorp te wonen. En waarom lijkt je dat leuk? Nou, want daar ken je heel veel mensen en zo. En daar ken je, en als je een vriend wil bezoeken, dan hoef je niet zo ver te fietsen. Omdat het rustiger is en ik heb veel vrienden. Ik ben niet liever in de stad, want daar hebben meer winkels. Ik ben niet liever in een dorp. En waarom? Omdat er net zo druk is met de auto's en in de stad wel. Het lijkt me leuker in een dorp te wonen. En waarom? Omdat het in een stad altijd zo druk is en in een dorp is het wel rustiger. Nou, dat weer zo duidelijk als wat. Hoeveel steden had Friesland eigenlijk? Alve. Die alve steden die kent vanzelfs. Ljouwert, Snits, Driels, Sleet, Starem, Hilpen, Warkum, Balzet, Haas, Frienscher en Dokkum. Ljouwert is de grootste stad van Friesland. Daar wonen haast 95.000 mensen. De andere steden ben Lietser. Gewoon plakjes zelfs volle Lietser. In Starenburg woon je 1000 mensen. In Hilpen nog minder. En de liedste van de alve steden is Sleet. Daar woon je maar zo'n 100 mensen. Eens is Sleet dus maar gewoon een lieds dorpje. Plakken als Drachten en het Jereveen bij volle grutter. Maar dat ben ik geen steden en zullen dat ik nooit worden. Dat had de meisje mijn stadsjochten. Die waren makken in een mitsjongen. Eens werd in die tijd nog wat een rommeltje. Duidelijke regels en wetten die het in het hele land hielden, wieën er nog net. Elk plak heeft zijn eigen gewoontes en zijn eigen bazen. Als een plak belangrijk en riek wie, waard dat nogal eens onvallen terug oren. Die plakken moesten haar zelfs verdedigen. En daar werd het systeem van stadsjochten voor betocht. Waar het stadsjochten kregen, mocht een stadsmoeren bouwen of een vestingswal. Dat wie een stuk veiliger. En ik mocht in een stad merk houden worden, zodat er goed handelen worden kon. Sommige steden hadden zelfs eigen jild en jochtes. Het hier dus grote voordelen om stadsjochten te hebben. Sleet wie in die tijd een belangrijk plak voor de handel en het vervier van gwot en kregen daarom stadsjochten. Kist nog altijd heel goed de stadswal zien die ze doen online ha. Na de midsjongen doet Nederland heel dit meer een eenheid als landwaard, waar het uitjaan van stadsjochten afschaft. Ik als zo'n het Jereveen en Drachten nog 10 keer zo groot worden, ze kunnen nooit meer stadsjochten krijgen. Sneu hè, van die beide plakken. Maar met mijn geheim kan het wel eens heel oors uitpakken maar die alve steden. Aans misschien de grote onthulling van dit geheim. Maar eerst even opletten graag, want hier komt kwad en vlug het nice van. Basisschool de Moskeflapper in Jelbeem mat dicht. De meesten dat vindt het bestuur. Er zitten nu nog 20 band op school en dat is te min, vinden zij. De band zelfs en haar ouders willen graag dat de Moskeflapper iepen bloedt. En daarom vieren ze actie. Vreed wie een CDA Tweede Kamerlid Sander de Rauwe op een Moskeflapper. Om eens te zien hoe het er op school werken wordt. Wat vind je het leukste om te doen? Uiteindelijk moet het gemeentebestuur van Frienscher Tradiel het besluit nemen. Veel plezier vandaag.
Ruud Woltering van Ljouwert had een cd uitgebracht. Dit is wel bijzonder, want Ruud had een autistische stoornis en kon geen instrument bespelen en geen noten lezen. Maar een speciaal computerprogramma had er hem zelfs het muziekmaatje geleerd. Dat is weer een van de juiste noten. Dan zal ik even een klein voorbeeldje laten herrien. Ja. Looking through some misted clouds, I feel a chill coming over my skin. Het jongen dochter dus zelfs. De muzieken spelen toch een groep muzikanten. En het resultaat? Een cd-presentatie op het Friesland College in Ljouwert. Ruud zijn droom komt hij mooi haast uit, want hij wil graag beroemd worden. De mooiste Frieske hinders uit de hele wereld wien dit weekend in het vak in Ljouwert. Een jury beoordeelde de hinders op hoe ze rennen en eruit joggen. Eén hinder wie de mooiste van alle keer, Ulrik. Het Frieske Hinstenstamboek is het enigste internationale Hinstenstamboek. Er wien zo'n 12.000 mensen op een hinstekeuring. First time, first love, oh what feeling is this? Het is haar slaggen. Anne Hogedoorn uit Gwayengeer stiert in de hele finale van The Voice of Holland, de grote talentenshow van RTL Fjouwer. Na haar optreden vreed jijden ze dat ze sneur op Nijsjongen moest. Jeroen van der Boom moest daarna een karmaatje tussen haar en Meike van der Veer. Hij kees voor Anne. Vreed is de hele finale. Dat is heel spannend voor Anne. Ik weet net wat die favoriete tijd van het jaar is, maar ik ben gek op een simmer. Dan speel ik met mijn band op alle grote feesten in Friesland. En het is natuurlijk de mooiste tijd om boeten te wezen. Zij is altijd boeten. Aliet, wie kent er niet? Aliet! Hey, Reinoud. Is het lekker warm er binnen? Watje? Nee, niks. Ik sta in boeten en het is winter, het is hartstikke koud. En de binnenbissen die moeten de hele winter boeten blijven. Dat bindt ons echte bikkels. Kom. Ko, wat voor skiën binnen dat? Dit ben Drentse heideskiep. Oké. Ik ben ongeveer 130 nou. Oké. Ja. En had het net heel erg koud? Nee, net echt. Want ze hebben een vachtje, hè? Een wollen vachtje. Ja, en had het echt warm nou? Echt warm, ja. Echt, dan krijg je de sokken, warme sokken, wollen sokken en gewoon een wollen trui. Ja, maar dan zijn ze nou sokken, maar ik zie je correct. Ja. Ze hebben de pootjes. Had ik geen warme vacht? Dat zijn nagels, de horens, de klauwkens nou. En die laten haast geen kjeld terug. En het is heel weinig bloed als ze er zitten, dus dat echt koud is zeker net. En als ze s'nachts sliepen, dan doen ze de pootjes mooi onder het lichaam, mooi oppervlakkig grond. Dan houden ze zelf warm. En sliepen ze dan hier midden op de koude grond? Nee, deze schip die komen jongens de kooi in. Ja, leuk Aliet, maar waarom nou is ik dat gek? In Boetenpost zie je de band van basisschool de Meenskip echt de warmte op. Zij zijn in Turkije, in echt een super grote stad. Beste juf Reini en juf Nanda. Ik ben Annema Hiemstra, ik ben 11 jaar. Mijn motivatie waarom ik mij voor deze reis wil opgeven, zet ik kort in deze brief. Ik wil graag naar Turkije om te kijken en te leren hoe de cultuur daar is. Ik zou heel erg graag naar Turkije willen. Het lijkt me een mooi land, vooral de stad Istanbul. Ik zou er erg graag in het echt willen zien. Het lijkt me leuk om kennis te maken met de kinderen daar en te praten over de cultuur hier en daar. Ik denk dat er best wel veel verschillen zijn en daar ben ik benieuwd naar. Deze trein ben uit Boetenpost toch mooi aan een uitwisselingsproject met 8 orenlanden in Europa. Ze zullen nu eerst naar Istanbul in Turkije. Reiskje Kas is een van de initiatiefnemers.
wij zijn tweetalige squallen. Daar heb je 3 talen. Engels, Fries en Nederlands. En wij wonen wat meer met de taal ervan. En toen ben we op internet ontziek in West. En dan wonen we de squallen wat mooi is mooi werkje. Om daar wat meer mee te doen. We kunnen alleen maar met hun praten echt in Nederlands. En Engels kennen we alleen net zo goed. Wij hebben boekjes uit Turkije. En er wordt verteld van hoe het in Istanbul is, wat ze daar doen en hoe ze leven. Maar ja, dat staat in een boekje. Wij willen gewoon zelf zien hoe het daar gaat. Dan kan je zien hoe ze daar leven en leren ze maar. Hoe de mensen daar leven, wat ze in de vrije tijd doen, hoe ze geld verdienen en wat ze op school doen. Nou ja, vertellen hoe het hier al gaat en plaatjes en foto's laten zien en filmpjes. Ja, ik denk dat we een soort dagboekjes schrijven van elke dag. Wij gaan nou eerst naar Turkije en dan komen al die 8 landen te jaren. En dan gaan we in maart naar Noorwegen. En dan gaan we nog naar Noord-Ierland, Slowakije, Italië, Spanje, Roemenië. We zijn al naar Bulgarije geweest. En dan zien we nog, Erik naar Marcinalen komen. Dus dan komen er 8 landen met 8 verschillende nationaliteiten. Komen hier al. Dan laten we hun zien wat weer Nederland en vooral Friesland vanzelf ik onbekend staat. In de squallen hebben ze speciaal een hoeken inrichten over dit internationale project. Ik ben benieuwd wat Jildo, Annemai en Maaike alle keer meemaatje daar in Istanbul. In zo'n grote stad is natuurlijk een hele soort te beleven. Wat het echt net leuk is Afghanistan. En daarom wil ze haar hier blijven. Bist u al even op haar huissite West? Want misschien helpt het. Er zijn nou zelfs al mensen uit de Friese politiek die de minister vragen haar om haar hier te houden. Binnen een heel kwartier jetsen als ze hier blijven mij. Of net. Als dan toch op huis bent, zoek dan ik even op onze Check Huispagina. Leed even een leuke krabbel achter, stuur een leuke foto in en vooral die foto met die checksticker. Dat vinden wij super. Leuk hè? Onthoren wie je die foto nog insturen en door dat wel even, want de leukste instuurder die krijgt een iPod Shuffle. Ik zou ze eigenlijk wel heel graag even zien willen. Die hagedissen en die slangen. Dat kennen we. Nou, waar zitten ze? Dan moet je in het vader welkomen. Dit nou even? Nee, dat ken het. Dat kennen we maar eens opgraven. Maar dat doen we net. Maar hoe weten ze dat dan? Dat ze vierlijk gewoon, het wordt nou de dagen weer kwatten en... Nee, en de temperatuur gaat achteruit. Ja. Dus ze kunnen niet meer opwarmen. Hè? Dus dan worden ze net actief meer. En dan zorgen ze dat ze de grond niet gaan. Nou. En onder de grond is het dan warmer? Het is warmer, de aardwarmte. Hè? Dus, want hoeveel graden is het er dan? Nou, het hangt van hoe je hebt, maar het zit om 6 graden, 4, 6 graden. En dat is ongeveer de normale situatie dat zo warm het er is. Toch? Zij zitten dus man onder de grond. Ja. Wat doen ze daar? Helemaal niks. Nee. Helemaal niks? Nee, niks. Nee. Maar ze eten echt net? Nee, ze zwaaien wel dat die naaier en dat ze gewoon nog eten, dat ze een beetje een vetlaag hebben. Ja. Hè? En dat tar is een beetje op. Maar ja, hun stofwisseling, hè? Ze verbranden heel weinig. Ja. Omdat ze zo weinig doen? Omdat ze zo weinig doen. Dus het kost heel weinig energie. Dus winters dus in principe niks. Wat je tot het weer warmer wordt. In de winter sliep je ze niet zien? Absoluut net. Nee. Jammer. Ja. Een mooie boel is dat. Maak het zijn reportage over slangen, krijgen we neer te zien. Wij maken ze maar even naar het Natuurmuseum in Ljouwert. Daar zijn reptielen en slangen en die kun je wel gewoon zien. Zoals die kikker daar wil zitten? Ja, wat doet die kikker daar? Nou, die kikker die kroept in de winter helemaal onder water in de modder. En die verstapt zich daar en hier kan hij net zo snel bevriezen. En daardoor kan hij de winter overleven. Maar waarom gaat zo'n kikker dan onder in de sleet zitten en waarom net gewoon in de modder, in gas? Nou, als hij onder in de sleet zit, kan hij volle dieper komen. En hoe verder die onder in de grond zit, hoe minder snel hij bevriest. Want als je naar beneden gaat, dan gaat de temperatuur, die bloedt eigenlijk hoger. Hoe dieper die zit, hoe minder snel die kans heeft om te bevriezen. Dat zocht er vies uit. Wat is dat? Nou, dit is een kikker en die is op sterk water bewaren. En in sterk water daar zit alcohol en daardoor kunnen we die kikkers zo goed bewaren.
En waarom bewaar je hem zo'n kikker in een potje met alcohol? Nou, die kikker die kun je net zo goed opzetten, omdat hij een hele tinnen hoed heeft. En als je hem in zo'n potje met alcohol bewaart, dan kan je hem nog wel goed beschermen. Maar het ziet er wel een beetje vies uit. Maar deze kikker die zit hier al 45 jaar in dit potje. En ja, we kunnen hem nog heel lang zo bewaren. De profvoetballers hebben winterstap, maar speciaal voor u showen de heren van Cambuur u de mooiste trucs. Let maar zijn, jongens. Hallo, ik ben Kevin Diaz. Ik kom uit Frankrijk. Ik ga jullie een trucjes dat ik heb daar in Parijs gelichten. En ik zal jullie laten zien. Ja, die Alversterdentocht. Zou er nog komen? Of moet ik zeggen die tolven? Dat zou ik het haast verklappen. Zullen we er maar gewoon naar zien? Ja? Nou, hou je hem vast, want hier komt het grote checkgeheim. Zijnstra. Nummer 11 bij de vrouwen. Brug nummer 11. Friesland had Alversterden en dat zal altijd zo blijven. De meesten. Er is één plek dat ze daar wat over zou denken. En dat is Belsum. Nee, Belsum is geen ster. In de midsummen wordt Friesland nog in twee snijdt door de Middelzee. En Belsum wie een belangrijk plek onder randen van die zee. Het zou dus goed mogelijk wezen dat de Belsumers in die tijd graag stadsjochten gaan wonen. Een beetje omsteden worden we er wel, maar het is helaas, het krijgt net worden. Belsum is wel een heel belangrijk plek voor de handel in die tijd. Wat stadsrechten betreft in Friesland, eigenlijk gaat het sterven, eigenlijk alleen nog het stadsrecht. En alle andere 10 steden in Friesland die hebben hetzelfde, het stadsrecht daar eigenlijk. Dat kwam ook al de families, maar machtig genoeg winnen, dan komen ze dat aan. En Belsum, we eigenlijk ook op het punt hebben dat eigenlijk niet. En ja, dat is eigenlijk, toen krijg ik zijn, net helemaal lukt ervoor. Er geen verhaal dat de Belsumers haar stadsjochten vroeger verkocht hebben om vriendschap. In Frankrijk binnen de Sjadema's en in Belsum bij de edelfamilie de Hemmema's. En eigenlijk binnen de Sjadema's machtiger worden dan de Hemmema's. En daardoor is vriendschap wel sterk worden en Belsum eigenlijk net. En daarbij kwam ook nog het feit dat de Middelzee begon dicht te slippen in de 15e eeuw. En er konden steeds minder schepen in Belsum komen. De handel ging achteruit, de welvaart ging achteruit. Ze winnen eigenlijk correct te let. Ja, ze winnen correct te let. En ik denk ook het inslepen van de Middelzee, dat eigenlijk de pech had geweest om de handel dit achteruit te gaan. Er binnen aanwijzings dat Belsum echt een stad west had. In Duitsland is een document gevonden dat sprutsen wordt over de stad Berlicum. En er binnen oude kaarten dat Belsum optekenen is als een stad, maar een echte vestingswal. Het zou heel best kennen, maar er is nooit een document bewaren blijven. Waar echt duidelijk in staat dat Belsum het recht krijgt om stad te wezen, een marktrecht krijgt of een tolrecht. En dan mag je toch zeggen, ja helaas, het is net zo. Nu zien we de Tolversterdentocht aan en nou is het bloot bij de Alve. Hoe dat precies zit? Misschien komen we er ooit achter. Het zou altijd nog kennen dat er eens een oorkonde boven water komt waaruit blijkt dat Belsum toch stadsrecht hier. Ja, dan zal de zaak aangepast worden. Maar en dan krijg je wel een Tolversterdentocht. Dan krijg je wel een Tolversterdentocht. Langer gaat de Tolversterdentocht langs Belsum, dus dan is dat geen enkel probleem. De route leidt er al. Check, show en ontdek! Wat voor ingang is dit? Dit is een van de hoofdingangen neem ik dat. Nou, want Christian, dat is hier vrij vaak deel komen. Want een das is vrij leeg, hè? Het is net een heugbeest, nou? Het is een lege kwartpoort, nou?
Nou, en dan zie je gewoon dat ijs met zijn buik gliet hij naar binnen. Zie je dat? Ja. Dat is gewoon een glierspoor. Want de wissel van das is een beetje hollig altijd. Dat het vrij leeg bij de grond is. En hoe liep het zo'n dasje in? Nou, we gaan kijken hoe die reptielen, nou, die ben koud en die toch niks vinden. Maar een das doet ik heel weinig. Die spaart zijn energie ik wel. Hij slaapt, maar hij echt een winterslaap had hij net. Hij kan gewoon dagen beneden bloeien. Nee, maar ze zijn nou ook boetenwest. Ja, ze zijn boetenwest. Ja. Nou, ja. Dat vraag ik me af, hoe eten ze? Nou, 's winters doen ze bijna niks. Want in de jest zwaar ik dat ze heel vet binnen. Oké. En daar is een gezegde of een spreekwoord of een gezegde. Zo vet als een das. Ja. Nou, die zit hier in de grond. Dus als het goed is, is ze zo vet als een das. Nou? Dus heel veel reserve. Ja. Dus ze hoeven net echt een soort te eten. Nou? En we krijgen zeker weer geen dos te zien, hè? Hier net. Nee? Kijk, zoals de reptielen zitten ze 4 in de grond. Lekker rustig, lekker warm. Maar als je zien wil, het is heel simpel. Google je, das en we hessen. Nou? Nou, dat is niet hetzelfde, hè? Het is net hetzelfde, maar ja. Nee. Ze sliepen en dit is ze mijn geest. Absoluut, ja. Oké. Nou, Reinoud, dat jest het. Geen dossen te zien, helaas. Maar zij hier een heel best plak nevens mij. Oké, Ali, toen bent een prachtige verslagje die het neer het mooi dat. Nou ja, na je weekend beter. Want dit weer het weer voor deze week. Houdo! Zocht en ontdek.